Kom binnen, in mijn man cave. We rijden in Noord-Brabant, ergens onder Den Bosch, op weg naar Marco Kroon. Ridder, held, maar ook omstreden en altijd in opspraak. Ja, wat mensen vinden, daar vind ik al lang niks meer van. Doet al pijn hoor. Zeker als je weet wat je hebt opgeofferd, wat je hebt geïncasseerd. En dan word je zo weggezet. Mensen denken dat als je dit bij mij deed, dat ik een stofvolg van cocaïne om me heen kan. We bezoeken vandaag een monument in Den Bosch. To those who deserve to be eternally remembered. Nee, opa kon kiezen of de gevangenis of naar Defensie. Ja, dus ik hoor nu al mensen denken van, er zit toch in de genen. Hier stond ik soms wel eens echt. Als ik niks te doen had of ik had weer ruzie met mijn ouders, dan ging ik hier gewoon zitten. Hier kwam ik altijd tot rust. En het opleidingscentrum voor de commando's in Roosendaal, waar Marco commando werd. Je wordt van je verwacht als je hier bent dat je altijd looppast. Dus dat is niet zo, maar je bent altijd dit aan het doen. Overal, al ga je maar 2 meter verplaatsen, ben je toch dit aan het doen. U gelooft alles wat hij zegt? Ik geloof onvoorwaardelijk alles wat hij zegt. Want ik kijk hem aan en zeg ik, Marco, is het echt waar? En als hij me aankijkt en dan zegt Kees, het is waar, dan geloof ik hem. Hij die achterbleef in perfectie. Dus als je denkt, ik heb een 9,5, ik stop. Nee, ga je door voor de 10. Ja, zo zit het. Dat haal je niet altijd. Natuurlijk haal je die niet altijd. Maar je moet er wel voor gaan. Moet je een minuut lang iets doen en je bent na 30 seconden klaar en je stopt, dan ga je waarschuwing krijgen. 6 is ook goed. Dan ga je waarschuwing krijgen. Ja, maar ik heb de eis toch gehaald? Ja, en je moet alles geven, toch? Dat was toch de afspraak? Nou, en dat is het commando zijn. Is het lekker de krant te lezen? Ik zat even te lezen, ja. Jullie zijn te vroeg. Maar ja, super goed, hè? Militaire tijd. Ja, militaire tijd, altijd een beetje te vroeg. Moet je een bak koffie? Ja, dat is een ridder. Maar jij bent ridder? Ja, tegen wil en dank, zeg maar. Is dat zo, tegen wil en dank? Ja, natuurlijk. Het is een enorme eer om uiteindelijk ridder de militaire wilmsorde te mogen worden. Maar ja, het heeft ook een keerzijde, die medaille, zeg maar. Je hebt er ook last van gehad? Ja, nou, niet alleen. Ik zelf op zich niet zo. Maar met name wel mijn gezin, mijn familie, kinderen en zo. Ja, dat is gewoon lastig. Mijn eigen standbeeld. Die staat in Madurodam, op het Binnenhof. Dus ik kan altijd zeggen dat ik mijn eigen standbeeld heb. Hij is niet eens heel veel kleiner dan jij. Ja, dat zei mijn vrouw ook. Exact hetzelfde. Ja. In Trouw heb ik gelezen dat je zegt, ik heb het kleine mannensyndroom. Ja, dat denk ik wel. Puur om alleen om toch een stukje geldingsdrang. Ik denk wel dat ik dat vroeger heb gehad, ja. Je had iets te bewijzen? Ja, dat denk ik. Het is iets heel raars. Ik was pas vrij laat rijp. Ik, bij wijze van spreken, ik had pas wat schaamhaar op mijn 16e. Okay. Dus ik was heel, heel erg laat. Dus zo doen, ja, ik denk, ja, dan wil ik me toch laten gelden dan af en toe. Maar dan zorg ik maar dat ik goed kan knokken. En ja, dat is denk ik wel een beetje zo gekomen, ja. Dus altijd wel proberen de beste in te zijn. En dat is wel altijd zo gebleven. Oh, wacht, ik moet de spiegel even zetten. Dan moet je het grotere aan. Waar gaan wij heen? Het monument van het 53rd Wells Division, ter nagedachtenis aan de offers die divisie heeft gebracht, waar mijn opa lid van was. Dat was een Brit. En die heeft Den Bosch mee bevrijd. Ik was de enige van al mijn vriendjes die dat mooi vond, die daar gewoon even stil bleef staan. Aha. En ik werd zelfs boos als jongens tegen dat ding, ja, dat is grappig om te zeggen, tegen dat ding afplasten. Werd ik boos ook. Ik zei niet daar tegenaan, doe maar tegen die boom. Maar dit is van mijn opa. Bijzonder karretje. Het is maar een heel bescheiden monumentje, hè? Ja. Maar ja, als je weet wat erachter ligt, is het toch wel bloed, zweet en tranen. Gelukkig heb ik zelf in Oerenskant niemand verloren. En de andere, natuurlijk, elke slachtoffer is er één te veel. Zeker aan eigen zijde. Initieel heb je daar een enorme klap. Dan is het even stil. Dan is het echt doodstil. Klinkt heel, heel raar. Maar vaak dingen verwerken we door zwarte humor. Oh, we hebben nu een toetje over. Geef mij die maar. Ja, dat klinkt heel raar, maar dat is de wijze waarop wij dingen verwerken. En in ons hart huilen we daarom. Maar en met een glimlachje tof je dat weer terug bij elkaar. Want we moeten wel verder. Het moet niet voor niks zijn geweest. Zijn of haar offer moet en mag never nooit voor niks zijn geweest. Dus we moeten verder. Maar ook was heel erg gesloten. Ik heb nooit gesprekken met hem gehad over de oorlog, want daar wilde hij nooit over praten. Mijn opa had zwaar PTSS. Mijn opa was
Ja, opa is niet helemaal... laat opa maar. Opa kon nog geen oorlogsfilms kijken. Dan zette hij af en liep hij huilend weg. Wie was jouw vader eigenlijk? Was die ook in het leger? Nee, wel gewild altijd. Hij wilde heel graag bij Defensie. Maar hij was afgekeurd. Slechte knieën. Ik denk wel dat ik zijn droom werkelijkheid heb gemaakt. Dat denk ik wel. Alhoewel wij enorm botsen altijd qua karakter, nog steeds. Oh. Als hij zegt zwart, dan zeg ik wit en andersom. Waarom? Ja, dat weet ik niet. Dat zit in onze karakter. Dat is gewoon zo. Ja, dat is gewoon zo. Dat is zo gegroeid en dat hoort zo te zijn. Okay. Maar daarentegen weet ik wel dat hij enorm veel respect voor hem en mij heeft. Andersom ook. Ik heb heel veel respect voor het feit dat hij wel de vader heeft kunnen zijn die ik eigenlijk had willen zijn voor mijn kinderen. Alleen ik was er nooit. Snap je dus? Ja. In enige mate ben ik enorm jaloers op mijn vader. Dat hij... Dat hij er wel was. Ja. Tja, dit is slechts maar ja. Dit is een onderwerp waar ik altijd problemen bij heb. Ja. Ik had gehoopt dat ik dit keer wel droog kon. Dat je dat wel kon, ja. Maar heb je het met hem, met je vader, hierover gehad? Vroeger kon dat nooit. Hij is heel erg gesloten. En de laatste jaren is hij een paar keer ziek geweest. Heb ik me ook wel gezegd dat ik hem enorm waardeer. Ja, tot ik dat zelf niet heb gekund. Je zei net, ik ben gestopt met die kroeg, maar ik heb nog een kroeg. Ja, wil je hem zien? Ja. Loop maar mee. Initieel gebouwd om te spreken met veteranen. En om aan de hand van mijn herinneringen wat verhalen bij die mannen los te krijgen. En dat heeft wel gewerkt heel vaak. Dat de jongens uiteindelijk braken en uiteindelijk hun problemen naar buiten gooiden. Waardoor ik ze weer, want ik ben geen psycholoog. Ga ik braken, over... zeg je? Ja, dat is echt braken. Op een gegeven moment heel erg stoer. Ik heb geen problemen. Ik hoef niet te praten. Ik kan het allemaal wel handelen. Als je dan kun je echt diep in naar binnen gaan bij iemand. En dan zie je van, ja jongen, je hebt wel hulp nodig. Ja, dan zeggen ze, en jij dan? Nou, ik misschien ook al, maar ik kan ermee leven. Ik heb er geen last van. Ik zeg, ik denk er dagelijks aan. Ik voel me nog steeds schuldig dat ik nog leef. En zeker na wat ik heb meegemaakt. En ik ben niet boos dat ik nog leef. Maar ik voel me, omdat ik nog leef, voel ik me verplicht om jongens en meiden die het geen plekje kunnen geven, om die te helpen. Vorig jaar vertelt Marco Kroon een van de meest geheimzinnige verhalen ooit uit de Nederlandse militaire geschiedenis. Hij zou in 2007 tijdens een geheime missie in Afghanistan zijn ontvoerd en mishandeld. Ik heb prettige momenten meegemaakt. Ja, ik zeg het maar gewoon. Je wordt verkracht. Ja, dat woord vind ik nog steeds eng. Je hebt gelijk. Maar ik kan het woord nog steeds zelf niet zeggen. Nee. En als het woord, dan doet het wel pijn. Ja. Dat is ook de reden geweest dat ik het verhaal wil opschrijven om het aan mijn kinderen te laten lezen en aan mijn ouders. Ik kan het niet vertellen. Marco Kroon wordt dezelfde dag nog vrijgelaten. Hij besluit als commandant van de missie alles geheim te houden. Wanneer hij zijn belager meerdere keren terugziet, besluit hij hem in zijn eentje te gaan arresteren. En dat mislukt. Nou, jij hebt die man doodgeschoten. Ja. Dat vind ik heftig. Maar goed, misschien, jij hebt dat misschien al vaak gedaan. Ja, daarvoor heb ik daar een medaille voor gekregen. Dus iedereen doet er spannend over. Maar het is oorlog. En ik zie het ook niet iets van het OM. Dit is een militaire actie geweest. Daar sta ik nog steeds achter. En ik vond ook niet dat het OM daar iets mee te maken had. Wat vind je ervan dat heel veel mensen nu zeggen, ja, die Marco, wat is dit voor een wat is dit voor een raar verhaal? Niemand kan het controleren. Ja, nee, maar... Het OM heeft gezegd, we hebben er geen bewijzen voor gevonden dat het gebeurd is. Ja, in zoverre, Defensie zegt ook wel, er geen bewijzen. Maar er is wel degelijk bewijs dat ik heb vastgezeten. Dus dit is gebeurd in 2007. Ja. En er komt een boek in 2018. Ja. Nogmaals, ik heb het nooit naar buiten willen brengen. Nee. Nee. Wat is er gebeurd van binnen in 11 jaar? De eerste stap was voor mij, ik wilde de dienst uit. Daarom heb ik de kroeg gekocht. Dat is voor mij een logische stap geweest. Ik wilde weg. En niemand begreep, zeker mijn vrouw, toen nog mijn vriendin, hoezo wil jij de dienst uit? Maar ik kon niet vertellen wat er was gebeurd. Ik schaamde me dood. Niet alleen voor wat er met mij was gebeurd. Maar ook omdat ik had gevoelsmatig de missie opgeblazen. Door mij was de missie in gevaar gebracht. En ja, elke dag werd ik eraan herinnerd dat het zomaar eens over kon zijn. Dat ze uiteindelijk konden vinden wie het had gedaan, hoe het was gebeurd en dat de missie alsnog werd opgeblazen. Dus het is echt een enorme klotenjaar voor mij geweest. Majoor Marco Kroon is gisteren aangehouden in Den Bosch. Hij zou een agent een kopstoot hebben gegeven nadat hij werd betrapt op wildplassen. En ik heb meer in deze bossen geplast hier als dat ik ooit op een toilet heb geplast. Maar geweldpleging tegen een politieagent? Hulpverlener blijft met je poten vanaf.
We hebben beelden om dat te staven. Die beelden heeft nooit iemand gezien? Nee, nog niet. Dat zou je graag willen, hè? Dat zou ik heel graag willen, ja. Nee, dat kunnen we niet doen. Kijk, gevoelsmatig had ik dit al veel langer op internet willen zetten. Puur om de perceptie te veranderen dat ik geen agressie heb getoond. We gaan naar Roosendaal, naar het opleidingscentrum van de commando's. Ik heb hier zwart licht gezien. Ik heb hier echt afgezien. Het is een van de mooiste tijden geweest in mijn leven. Adjudant Kees werkt als instructeur bij het korps commandotroepen. Hij leidt Kroon op. Net als elke commando wordt ook hij geconfronteerd met de verhalen rond zijn voormalige pupil. Er zit een draadje los bij Kroon. Dat zijn heel veel. Dat zult u ook wel horen, denk ik. Mensen hebben meningen. Mensen kunnen dingen vertellen. En misschien vertellen ze dingen door om aandacht te krijgen. En dat werkt blijkbaar. En dan over de rug van Marco in dit geval. Ja. Ja. Wat doet dat met u? Nou, daar heb ik pijn van. Daar heb ik last van. Heeft het korps daar ook last van? Ik denk, ja, ik weet zeker dat het korps daar ook last van heeft. Ja. Hier en hier. In 2008 krijgt Kroon de Militaire Willemsorde. De hoogste militaire onderscheiding die er is. In de jaren daarna komt hij steeds negatief in het nieuws. Vermeende drugs- en wapenhandel vanuit zijn kroeg, vrijgesproken. De schimmige geschiedenis rond de ontvoering tijdens een geheime missie. En de beschuldiging van geweldpleging tegen een agent. Als ik nu alles opnieuw zou kunnen doen, en je zet me terug op 14 december 2008... waarop mij de Willemsorde werd aangeboden, dan denk ik wel dat ik nee zou zeggen. Ja. Ja, het heeft me ook veel ellende gebracht. En mijn complete droom uiteindelijk om bij het korps nog verder door te stromen. Ja, dat houdt op. Maar goed, je neemt een beslissing, je blijft erbij en dan maak je het beste van.